Nou, ik speel gewoon Bundesliga met elke dag met de beste spelers ter wereld. En ik word niet eens uitgenodigd voor Jong Oranje. Dat is toch raar? Ja. Ik snap er echt niks van. Paps! Het is wel relaxed als je vader hier is, man. Ja. Lekker, ben je ook niet zo alleen. Ja, ik was helemaal kapot van training, dus huis helemaal nog overhoop. Ja. Maar je traint al hard, hè? Ja. Doe je veel lopen ook? Jawel. Ik zie ook veel krachttrainingen, hè, hoor ik. Heel veel dingen, gewoon heel veel dingen. Hoe lang trainen jullie dan per dag? Dus gisteren hadden we 2 keer getraind. En toen trainen we bijvoorbeeld van 11 tot 12. Maar het was 1 uur lang was het echt gewoon intensief, zeg maar. Ja. Echt gewoon laufen. Ja. Hansie Flik. Hij was assistent-trainer, toch? Ja. Eerst assistent en toen Nico weg. Kovac en toen... Hoe was die Kovac eigenlijk? Of heb je hem niet meegemaakt? Jawel. Heel anders gewoon als Hansi Flik. Bij Hansi is het wat meer gewoon... hij is wat meer open, weet je. Bij Kovac was het wel, hij was wat strenger, zeg maar. Wat meen je? Ja. Hij heeft daar zelf ook gespeeld, hè? Maar in München. Ja. Dus hij was een beetje gesloten of zo? Ja, het was bij hem wel gewoon heel... Voor jonge spelers sowieso. Moeilijk. Ja, Hansi Flik geeft ons allemaal gewoon echt vertrouwen ook van... kijk, als je gewoon... je best doet hier, dan kan je spelen, zeg maar. Ja. Kovac was dat niet echt. Dat is meer op zichzelf en zo. Ja. Iets strenger van, oké, je moet wel eerst bewijzen voordat je hier, zeg maar, komt. Kovac. Wie had je in het tweede elftal dan? Onder de 19 was dat? Het eerste jaar, tweede helft, want ik heb 2 jaar in de tweede gespeeld. Ja. Holger Zijt. En met hem zijn we toen naar die derde Bundesliga gegaan. Oh ja. Maar hem had ik al in onder 17, dus hem kende ik al. Met hem had ik gewoon een hele goede band. Ook een strenge trainer, maar met hem had ik een goede band. Ja. En je moet je voorstellen, in onder 17 had ik hem, die Holger Zijt. Onder 19 had ik dan Sebastian Hunnes, neefje van Uli Hunnes. Oh, oké. Hem had ik in de onder 19. En toen kwam ik heb 1 jaar onder 19 gespeeld, toen ging ik naar het tweede, zeg maar. Oké. Ja. En in Nederland? In mijn eerste jaar onder 19 heb ik het laatste half jaar ging ik naar het tweede. Toen heb ik die Holger Zijts gehad en toen het jaar daarna weer die Hunnes. En met hem zijn we toen kampioen geworden van die competitie. Zeg maar. Ja. En je zat toch in zo'n soort internaat of zo? Ja. Ja, kan je wel zeggen, hè? Ja. En dan zit je met al die jongens samen? Ja, dus iedereen die als een speler niet in München woont, zeg maar, dan moest je daarin? Dan moest je al zeg maar, op het internaat wonen. Oké. En dan was dat niet moeilijk dan en zo? Want als je dan in één keer van Nederland komt en dan ineens in München... Viel wel mee. Ik had al snel vrienden gemaakt. Dus Jochie uit Luxemburg had ik daar, dus ik had al snel vrienden gemaakt en dat was wel makkelijk. Oh, die speelde ook bij Bayern? Die jongen uit Luxemburg? Ja. Oké. En voor de rest nog Nederlanders? Nee, hè? Nee. En Rob had je ook geen contact mee, hè? Nee. Niet veel, hè? Was eigenlijk ook op zichzelf, hè? Ja. Net zoals jij. Robben was echt gewoon 100% focus op training en dan gewoon naar huis. Ja. Denk ik dan eens. Denk ik dan. En wie waren je trainers in Nederland? Ik heb, bij Feyenoord? Van mijn eerste keer bij Feyenoord heb ik Edwin de Graaf gehad. Edwin de Graaf, die was toch die... assistent van ADO. Ja. Oké, hij is zelf ook speler geweest volgens mij. Ja, bij Feyenoord heb hij ook gespeeld. Ja, hè? Ja, Feyenoord ook. En, kijk, ik heb spitstrainer heb ik nog Makai gehad bij Feyenoord. Meen je? Ja. Ik heb nog met Roy gespeeld, man. Ja. Nederlands elftal, Roy Makai. Hij was ook wel dodelijk, hoor, hé. Zo. Niet normaal. Echt, jongen. Ook op trainingen bij ons, jongen, met Nederlands elftal.
één kans voor de goal, hè? Ja. Gelijk goal. Niet mis, gewoon raak. Gewoon rustig, boom, goal. Jongen. Dus je hebt voor hem spitsentraining gehad. Ja, man. Hey, en nu dan? Dingen gewonnen, alles gewonnen? Ja. Als je te winnen valt? Is toch geweldig op zo'n leeftijd? Ja, nee, niet normaal, joh. Champions League is toch echt een droom gewoon? Ja. Maar je hebt niet die beker gekregen, die kleine? Die kleine? Nee, ik ga nog even navragen. Dat moet je doen, man. Iedereen, volgens mij die Champions League krijgen een kleine Champions League. Beetje, ja. Ja, dat is mooi, man. Die kan je neerzetten, dat is geweldig. Ik ga vragen. Ja. Die ding moet je even helemaal ophangen en zo, inlijsten en zo op jouw huis. Dat is mooi, man. Jeetje, waar rijden we eigenlijk? Wat? Ik heb hier wel eens rijlessen gehad, joh. Heb je Duitsland rijlessen gehad? Ja, zo, niet normaal hier, hè. Wat dan? Dus die theorie, Ja? ik denk het moeilijkste wat ik ooit in mijn leven heb gedaan, denk ik. Oh ja? Ja, ik heb 4 keer of zo gezegd. Is het anders dan in Nederland? Je hebt 1200 vragen en daarvan moet je gewoon elke vraag weten, want je krijgt er 30. Is er in Nederland niet zoveel dan? Volgens mij minder, ja. 250 of zo. Maar ik moest het ook in het Engels doen, ik kon het niet in het Nederlands doen. Dus ik moest Duits of Engels, zo niet normaal. Deutsche Mannschaften, ja. Deutsche Mannschaften. Ik weet ook veel dingen van Duitsland en zo, man. Echt altijd Duits voetbal kijken en zo. Ik was vroeger wel echt een fan van Borussia Mönchengladbach. Ja. Want mijn vader was altijd een fan van Mönchengladbach. Dat ze die witte shirts, helemaal witte tenues toch? Met een beetje groen erin zo. Ja. Zo, maar hoe groot is het verschil tussen de Bundesliga en de Eredivisie? Ja, ik heb nog nooit Eredivisie gespeeld, dus... Maar ja, het was... Kijk, wat voor mij wel anders was, is dat in Nederland dat we wel veel meer met bal deden, maar... Het ligt ook misschien aan gewoon het team en de trainer waarmee ik speelde, zeg maar. Ja. Bij Feyenoord toen, weet je. Ja. Maar in Duitsland gingen we in Duitsland wel echt meer letten op... jij hebt zo en zoveel gelopen en dat moet veel meer en dat soort dingetjes. Ja. Dat is een geile meertje. Maar geil is goed toch? Betekent toch mooi of goed? Ja. Vroeger dacht ik dat een geil. Oh, we praten allemaal over geld, dat kan het niet. Dat was voor mij ook nieuw, man. Ik zeg eerlijk. Ja, dacht ik ook, wat is dit? Geil, oh, ganz geil. Ja. Als je een goal scoort, geil, ja, geil, ja, ik ben ook geil, ja. Mooi toch? Maar je hebt echt Duitse les gehad, hè? Maar maandjes toch? Of hoe lang heb je? 3 maandjes. En toen kon je het al. Het is best wel... Ja, ik was niet echt nauwkeurig met op tijd komen en zo. Dus ik had, zeg maar, 4 uur had ik Duitse les. Ja. Of 3 uur. Ja, of ik kwam 3:30 of ik kwam helemaal niet, zeg maar, snap je? Dat was dan na de training en dan... Ik had eigenlijk zoiets van, ja... Je begreep het al. Toen moest ik 2 maanden naar zo'n school toe. Maar ik vond Duits ik kon het al heel snel alles verstaan. Het duurde echt 2 weken voordat de trainer hoefde niet meer Engels te praten, zeg maar, na 2 weken. Ja, Maar toen ik echt, zeg maar, waar het echt vloeiend begon te worden, zeg maar, dat was toen ik onder 19, of nou ja, dat halfjaarseizoen bij tweede, eerste seizoen bij tweede. Want toen had je daar geen Engelse spelers, snap je? Oh, dan moest je wel. Ik moest wel Duits praten. En toen duurde het echt een maandje en toen was het wel echt heel snel vloeiend al. Oké, ja, dan leer je het snel, ja. Als je moet dan kan je niet anders. Godsamme, wat zit er weer achter die kutbus. Kom je vaak in Nederland nog? Winter en zomer. Ja, dus als zeg maar... Nu is die competitie best wel raar gelopen. Je past de Champions League gewonnen, wanneer was dat? 23 augustus. En dan, je hebt een heel kort vakantie gehad dus? We hebben wel echt 2 weken, gekregen. 2 weken vakantie? Ja. Normaal heb je gewoon een maand toch, of niet? Of is dat niet in Duitsland? 2 weken, 12 dagen eigenlijk. Is dat voor het hele jaar? Ja. Oh, meen je niet? Ja. Godsamme, daarom zijn ze zo fit. Ze hebben gewoon ook weinig rust ertussen, zeg maar. Ze hebben 12 dagen vakantie. In Nederland heb je volgens mij een maand vakantie, die jongens. En dan, 3 weken zeker. En dan gaan ze weer beginnen, voorbereidingen en zo. Dan, ja, ik heb in ieder geval nog nooit een maand vakantie gekregen, zeg maar. En in die vakantie moet je ook nog rennen, gewoon. Zeg maar. Ja, je moet gewoon wat doen. Dan moet je gewoon loopjes doen. Oh, dan kunnen ze kijken wat je gedaan hebt. Je moet opslaan en... Ja, dan gewoon bij iemand anders ook moeten doen.
Hij heeft 12 dagen rust gehad. Maar je hebt wel gelopen voor jezelf en zo. Ja, de straat en zo, hè? Hoorde ik. De buurman, van de buurvrouw. Van je buurvrouw, jij ging in Nederland? Nee, hier. In München. Ja. Ik sprak je buurvrouw net, die is een oude ex van mij. Dus die zei van dat je daar wel eens aan het hardlopen bent en zo. Ja. Nou, je moet toch, je moet hè. Je wilde de top halen, dus tenminste die heb je al bereikt. Maar je moet nou wel basisspeler worden, man. Dan moet je wachten tot Lewandowski stopt of geblesseerd raakt. Of... Nou, niet per se denk ik hoor. Nee. Ik denk wel dat ik wel, als we gewoon heel veel wedstrijden hebben, denk ik wel dat ik gaat spelen veel. Ja, dat zal wel, ja, ook met bekerwedstrijden. Hallo, dat is Sirikse van München, Bayern München speler. Ja, cool. Hij kent je, echt. Zie je dat? Mooi toch? Helemaal blij? Ah, mooi man. Echt zo'n Duitser, zie je dat? Blauwe ogen, blond haar. Mooi man. Godsamme. En zeg maar, hoe ziet jouw dag eruit als je zeg maar hoe laat moet je op de club zijn? 10 uur op de club. Ja? Dus 9:15 ben ik op de club. Ja? Dan nu kan je niet meer eten. Dus nee. Maar normaal gesproken dan ga ik gewoon ontbijt ik. En dan... Door die corona natuurlijk. Ja. Dan laat ik mijn enkel even behandelen. Ja. Doe ik mijn enkeloefeningetjes, dan haal ik mijn tape en dan gaan we trainen. Ja. En dan na training koelen. Dus even mijn enkel in die game ready zetten. Ja. En dan naar huis. En is dat, dus 9:15, je moet om 10 uur op de club zijn en dan hoe laat train je dan? 11 uur. Oh, dus een uur van tevoren moet je altijd, dat is wel een lekkere tijd man, dat je om 11 uur pas traint. Ja. Dus in de competitie dan, zeg maar dan train je 1 keer toch? Als de competitie bent. En ja, is het ook dan wel eens, jullie hebben altijd elke wedstrijd, of elke week hebben jullie wel 2 of 3 wedstrijden toch? Ja. Jezus man. Ja, dan moet je wel echt topfit zijn. Doe je dan ook zeg maar extra nog, blijf je wel eens op de club en zo, extra trainingen, doe je dat of doe je dat niet? Ja, laat je meer masseren en zo? Als ik merk dat ik echt wat nodig heb, dan wel. Ja, dus dan ga je extra aan werken. Dus maar ik heb thuis natuurlijk die hoe heet het nou, die AirPens heb ik. Dat gebruik ik heel vaak en ja. Maar dat is een soort massage ding toch? Ja. Dus eigenlijk hebben we die masseur niet meer nodig op de club. Nee. Die kan er halsing in. Echt hè? Ik las op internet dat jij vergeleken wordt met Pierre van Hooijdonk. Heb ik gezien. Ja, door mijn krullen en ik heb onder 19 heb ik wel een paar vrije trappen ook gescoord. Zo, die heb ik wel gezien ja. Vandaar. Ja. Maar niet qua speelstijl toch? Nee, ik denk het niet. Nee. Hij was toch wel echt, hij kon vrije trap nemen, ongelooflijk. Oh, hij liet wel zien op training. Hij zei tegen mij wel eens, Andy, je hebt zo'n goede voorzet en zo'n goed schot, maar waarom krijg je vrije trappen nemen? Ging oefenen met hem. Ik schot alles in de muur. Hij zei, hoe kan dat? Hoe kan dat nou joh, dat jij geen vrije trappen kan nemen? En zei hij, zo moet je dat doen. En dan legt hij die aan. En dan joeg hij met de kruising of dat het niks was. Dat was ongelooflijk. Maar hij deed ook altijd zo'n soort hupje of zo. Dus hup en dan... Hey, ik heb geprobeerd om ze ook zo te nemen. Met zo'n hupje? Ja. En? Ja, ik heb eentje heb ik erin geschoten. Ja, maar het lijkt net of je dan iets onder de bal komt. Ja? Dat je onder de bal komt of zo lijkt het. Als je weet je, maar weet je, dat was bij onder 19 en bij het tweede neem ik vrije trappen, maar ja, bij het eerste. Wie neemt ze daar? Wie neemt ze? Kimmich ook, hè? Veel van de zijkanten. Lewandowski, ja. Hoe is hij als persoon? Leeuwen. Gewoon prof. Ja. Is hij serieus? Ja. Niet? Hij werkt echt heel veel aan zo. Dus dat goed. Oh, ja. Blijf even staan hier nog. Hey, maar dus hij is zeg maar niet. Is hij grappen maken ook? Doet hij ook grapjes maken of is het echt serieus? Ja, wel af en toe wel. Oh, culo grande, mamma mia. Ik blijf nog even hier, man, in München. Dat is niet normaal. Ik zei net bij jou thuis van, er loopt hier niks. Ik krijg gelijk allemaal vleeswaren naar mijn hoofd. Dat is toch niet normaal? Jij bent niet zo van de vrouw, hè? Je hebt gewoon een vriendin, toch? Ja, ik heb gewoon een vriendin. Ja, vaste vriendin. Ja. Gewoon een Duits meisje, hè? Ja. Duitse, ja. Sprechen Duits. Die heb je ontmoet in? In München. Ja. Via. Ja. Was het Tinder of?
Nee. Via een vriend van mij. Jij hebt wel op Tinder gezeten, hè? Zeg Nee, nooit. Nee? Nooit, nee. Tinder niet. Doe je wel stappen? Uitgaan? Ja, nu kan dat niet, maar daarvoor. Ja, nu niet. Nee, lang niet meer gedaan. Maar als het moment goed is, dan ga ik ook met vrienden uit. Wat is je mooiste moment uit je carrière nu op dit moment? Je bent nog 19. Gewonnen. Ja, tuurlijk. Ik denk het wel, ja. Ja. En debuut? Ja. Champions League was wel echt. Ja, hè? Na die wedstrijd was het echt. Maar 8-2 tegen Barcelona. 8-2. Ja, dat was echt. Wat dacht jij toen je daar zat? Je hebt niet gespeeld die wedstrijd. Kwam je erin? Nee. Ik zat op de bank. Wat dacht je? Wat is hier aan de hand? Ja, aan de ene kant dacht ik van zo. Dit is wel gek gewoon. Maar aan de andere kant had ik wel zoiets van. Althans, wij allemaal hadden wel zoiets van. We moeten eigenlijk nog wel 5 extra maken, zeg maar. Want we waren pas echt. Echt de baas. Ja. Zo, ze hadden niks te zeggen, hè? Nee man, niks. Maar je bent Nigeriaans, hè? Ja. Je moeder is Nigeriaans. Ja. En Nigeria heeft al aan de bel getrokken, hè? Met wat? Het nationale team. Weet ik niks van. Niet? Nee? Nee, daar weet ik Oh, dat niks stond van. ergens, maar... Ik lees het ook, ja, maar Ja. ik weet er niks van. Misschien dat mijn vader iets vertelt. Maar... Ja, dat zal wel. Ik denk, hij gaat mooi Nederlands elftal spelen. Ze hebben gewoon ruzie, vader en moeder. Hij gaat gewoon bij Nigeria spelen. Niks nee, ervan. mijn moeder die wil ook volgens mij dat ik gewoon voor Nederland speel. Ja? Volgens mij wel, ja. Oké. Maar dat is ook echt mijn droom, gewoon voor Nederlands elftal spelen, weet je. Ja. Ja, hoort op man. We hebben echt een spits nodig zoals jij. Gewoon een grote spits die kan aanspelen. En de rest eromheen, die snelle gasten allemaal. Ik denk ook dat die spelers dat ook wel eens willen. Want nu als er een voorzet komt. Ik ga zo even rechts en dan draaien ze om, zijn we klaar. Ja. Want nu als er een voorzet komt, zeg maar. Dan is er Zo, niemand... kleurt bijna op zijn waaldje, dat Oh, niet? nee. Oh, het staat wel op camera. Dat is mooi. Het staat wel op camera. echt bijna op zijn muil, man. Die op die fiets? Ja, zag je dat niet? Dat is fietsendief. Nee, maar nu als er een voorzet komt, dan is er niemand om die bal zeg maar af te maken. En ook je kan geen hoge bal geven. Ja. Dus jij bent lang, je bent 1,93 en ja, alles in verhouding. Hopelijk, man. Dus ja. Ik hoop het wel. Het is wel gewoon mijn droom, echt. Gewoon, Ja, maar het is toch raar dat dat niet gebeurt, man. Het is toch raar dat verdomme, met jouw ervaring dat je niet voor het Nederlands elftal wordt gekozen. Of zelfs Jong Oranje niet eens. Vind ik echt een vreemde zaak. Ik vind het ongelooflijk. Dus, ja, ik kan er weinig aan veranderen. Ja, maar moet jij toch wel ook wel wat doen. Als je denkt van nou, ik speel gewoon Bundesliga met elke dag met de beste spelers ter wereld. En ik word niet eens uitgenodigd voor Jong Oranje. Dat is toch raar? Ja. Ik snap er echt niks van. Die Van der Looy die heeft de ogen in de broekzak zitten volgens mij. Van der Looy is toch daar die trainer? Weet ik niet meer zeker. Volgens mij omdat Koeman weg is. Ja, hij is die assistent nu, maar volgens mij... Jongen. Wat voor school heb jij gedaan eigenlijk? Want je bent een slimme jongen, hè? Nee, joh. Niet? Nee. Oh, dus kom je wel over. Straatslim. Straatslim, ja, ik ook. Nee, maar... Nee, ik zat op Thorbecke, in Rotterdam. Oké. Zo'n sportschool, weet je, die samenwerkt met je club. Zoals Oh, training hebben. Ja, een soort CIO's of zo, toch? Ja. Daar heb ik chaos, man, die school. Leuke tijd, man. Ja? Ja. Man, met die gasten die ik in de klas zat, met die heb ik ook gespeeld. Ja, precies. Leuk. Ik speelde toen, eerste 3 jaar speelde ik bij ADO. Hoe kan het dat? Toen laatste jaren Feyenoord. Ja, Feyenoord, maar wat was dat precies? Omdat jij kreeg geen contract bij Feyenoord, maar je mocht wel, tenminste wat ik gehoord heb, je was daar gewoon, je scoorde aan de lopende band. Ja. Andere jongens kregen wel een contract en jij kreeg geen contract. Ja. Waarom was dat? Ja, Feyenoord die zei dat ik gewoon zo door moest gaan en dat ik dan het jaar daarop een contract zou krijgen. Maar dat zo door zou gaan. Ja, als je zo door zou gaan. Maar hoezo? Je presteerde toch al dat jaar? Ja, ik was topscorer van de academie. Dat is 35 goals. Dus dat is toch raar dan dat ze dan zeggen. Hey, zie je die arena al? Nog. Nee, dat is veel verder nog. Hey, maar het is toch. Sorry. Het is toch raar dan dat Feyenoord jou ook gewoon geen contract aanbod? Ja, ik vond het gewoon. Aan de ene kant vond ik het wel jammer, maar aan de andere kant dacht ik van ja, weet je, als jullie mij geen contract geven, dan ga ik weg.
Ik had wel heel veel gewoon ook andere opties, zeg maar. Ja? Welke clubs kon je heen? Nou ja, bij Everton heb ik nog Oh ja, Everton heb je stage gelopen. Hoe was dat? Ja, daar heb ik een wedstrijd gespeeld. Ging ook wel goed hoor. Ja. Ik had ook gewoon, ik had al snel vrienden daar gemaakt en zo. Maar bij Bayern München was het gewoon. Dus daar was maar, het gewoon. hoe ben je? Benfica heb ik nog gehad. Wie? Benfica heb ik Benfica ook nog geweest. Maar hoe gaat dat dan? Kijk, ineens van krijg je van wie is zakenwaarnemer? Wie is die zakenwaarnemer? Sports Invest UK, dus bij Michael Sylvester en zo. Oké, dus hoe krijg je dan te horen van Bayern München die heeft interesse? Nou, toen de tijd was ik nog niet echt. Ik deed alles met mijn vader gewoon. Nijcontract heb ik alles met mijn vader gedaan. Oh, meen je? Ja. Wat mooi. En toen kwamen hun, zeg maar. En toen kwam wel die periode van dat Bayern ook kwam. Maar toen was ik nog niet echt met hun samen, volgens mij. Dus mijn vader heeft dat eigenlijk nog meer gedaan. Maar ik weet niet of dat toen al met die zaak, met die bureau was. Ja. Of dat mijn vader dat zelf heeft gedaan. Mijn vader die heeft alles weggehouden voor mij, zeg maar. Oké, want er werd ook geroepen, zeg maar, aan tafel ergens van. Ja, ik snap niet dat hij daar op de bank gaat zitten en die jongen moet spelen elke week bij Heerenveen. Ja, dat zal wel weer door de zaakwaarnemer zijn en zo. Weet je wel, dus dat klopt helemaal niet. Want het was gewoon je vader die... Kan ik me niet voorstellen. Hè? Ja, dat is gewoon mijn vader. Ja. Dus, maar dan wordt er weer dingen geroepen dat die helemaal niet waar is. Weet je wel, ja, er zullen wel zaakwaarnemers weer... die denken aan een percentage van dit en dat. Dat was helemaal niet het geval. Het was gewoon je eigen vader die zaken deed. Zie je dit? Het was ook mijn keuze om weg te gaan, zeg maar. Ja. Weet je. Dus, maar Everton, even terug naar Everton, hè. Ja. Hoe was dat? Want ik heb daar 4 jaar op de bank gezeten. Hoe was dat? Dille veranderen. Hoe was dat? Ja, echt splinters op een kont, alles. Maar daar was je dan op die trainingscomplex, die was wel dik, hè? De trainingscomplex daar. Ja, daar heb ik rondleiding gekregen. Ja. En ik heb wedstrijdje met hen gespeeld toen dan. Maar de groep was leuk. Ik had al heel snel vrienden daar en zo. Wie was dat? Met wie was je goed daar? Oh, dat weet ik eigenlijk niet. Wie was er? Een paar boys heb ik nog op Snapchat, maar niemand, geen enkele eerste? speler van hun. Nee, Was dat niet met de eerste? Nee, dat was gewoon van de tweede of onder 18. Onder 18. Oké, toen speelde je een wedstrijd daar en toen ging het goed. En wat zeiden ze? Ja, nou kijk, bij mij was het zo van. Moet ik nou rechts of nee, links? Ja, links. Bij mij was het zo van. Weet je, Koeman was toen die tijd trainer daar, weet je. Ja, dus ik had wel zoiets van, weet je, ja, mocht het goed gaan, dan weet je, misschien een jaartje met Koeman als trainer, misschien dat hij me wel een kans geeft. Zeg. Ja. Maar toen Bayern kwam, was het voor mij was het echt gewoon klaar. Ja, tuurlijk, als zo'n grote club komt, zeg je toch ook tegen iedereen van Aju, ik ga weg. Ja, dat zou gek zijn. Ja. Als je dan zou zeggen van nou, ik moet er even over nadenken. Wat een gek, hè? Ja, tuurlijk. Ik ga de beste club van de wereld nu wel. Ja, is gewoon zo. En een geweldig stadion en... Ja. Goh, niet normaal. Hé, wie zit er altijd op die bank bij jullie? Die oud speler, hoe heet die nou? Salihamidzic. Ja. Hij is helemaal wild, hè? Als hij scoren en zo. Mooi mens, maar ja. Mooi vent, hè? Ja. Ja, hoe heet hij alweer? Salihamidzic. Ja, hij is Turks toch? Of niet? Nee. Ik weet niet meer. Maakt niet. Maar hij is altijd, zie ik hem, jongen. Oh, dat Kosovo, soms dacht ik. Oh, oké, maar altijd als jullie scoren, wordt hij helemaal gek, hè? Ja. Hij Hij heeft echt heel veel passie voor het spel. Ja. En even kijken, wie is de technisch directeur? Dat is hij volgens mij. Dus hij gewoon, en hij zit gewoon op de bank. Ja. Dansen. Ja. Dat is toch mooi, hè? Ja. Jeetje, Mina. En Hansi Flick, ook een goede trainer. Ja. En Müller is af en toe gek, hè? Müller is echt... Grappen maken, hè? Maar wel ja, maar echt de leider. Hij is echt, voor jonge spelers vooral, ja. echt een leider, man. Oké. Ik zie hem wel eens op een grasmaaier in één keer komen of dansen of gek doen. Ja, hè? Ja. Hij kwam echt jong of oud pas bij... Nederlanders hier. Oh, nee. Hij was zeg maar 25 toen hij pas in het eerste kwam of zo. Bij Van Gaal toe, toch? Hoe oud is hij nu? Hij is nu 32 of zo? 31, 32. Ja. Ja, hij kwam al jong. Hij heeft ook toen in het tweede gespeeld. Oh, wel gewoon... En volgens mij met 20 of zo heb Van Gaal hem met Alaba samen naar... Alaba is een beest ook.
niet normaal. Maar hij speelt hier nou centraal allemaal? Ja. Ja. En dan Davies linksback. Zo, Ja. welk team staat? Neuer. Hoe is Neuer? Wat een keeper. Hoe is hij een persoon? Ook gewoon chill of is hij echt Hij zo? is echt chill, man. Ja. Ja. Gewoon, met hem kan je lachen, joh. Is gewoon ook, weet je. Ja. Ja. Hij kan Beetje goed gek. voetballen ook, hè? Ja. Mee voetballen als keeper zijn, jongens. Had je dat gehoord dat ze hem, Pep Guardiola wou hem op het middenveld zetten een keertje? Toen ze al kampioen waren, wouden ze Neuer op het middenveld zetten. Nee. Ja. Maar toen heb bij nee gezegd omdat het was gewoon te Verdedigend voor de andere teams, dat kan ook niet, man. Dus als je een keeper in één keer opstelt tegen een tegenstander, denk je, wat de fuck gebeurt hier? Maar volgens mij zou hij wel mee kunnen. Ik denk het wel, ja. Ik denk het wel. Neuer! Ja, mooi, man. Ach ja. Die is altijd file, joh. Hier altijd, Kijk, hè? kijk hem lopen daar, joh. Biertje. Gekke Duitser. Bier en worst. Is hier altijd druk, hè? Zondag, hè? Hier altijd, man. Altijd druk. kan dat? is, Het is een grote stad, hè? München. Ja. Veel inwoners, hè? Zo. Ja, je rijdt 40 minuten naar die airport, man. Van München. Dan rij je van Rotterdam naar Amsterdam. Ja. Niet normaal. En dan ben je gewoon nog in München, zeg maar, weet je. En dan heb je 40 minuten gereden. Ja. Hey, is München een stad een beetje mooi om te winkelen ook en zo? Of moet je echt... Nee, je hebt Maximilianstraat, daar heb je alles nog. Chanel, Dior, Ja. Gucci, Louis. Maar jij bent nu niet zo van de mode, toch wel? Ik hou af en toe wel wat, maar niet Nee, te veel. niet te veel. Het is niet zo dat ik wakker word en ik denk van ik ga naar Gucci of zo. Ja. Nee, maar dan heb je wel mensen die dat, spelers en zo, die dat geweldig vinden. Wie is nou echt, zeg maar, het modemannetje bij München? Wie komt altijd netjes en zo in... Boateng wel. Ja? Boateng heb je wel goede staan, man. Ja, hè? Kettingen en zo. En, ja, man. Serge ook wel. Gnabry ook wel. Ja. Die is ook geweldig. Oh, de spelers, hè? Goede speler, man. Is dat niet normaal voor jou ook? Dat je zeg maar in de spits staat bij Bayern München en dat je zulke spelers om je heen hebt, man. Oh. Het maakt het spelletje wel heel een stuk makkelijker. Ja, hè? Ja, man. Geloof ik, man. Gewoon lekker wachten, hup, beetje balletje kaatsen en zo, voor die goal. Inderdaad. Ja, zelf moet... Zie je What the fuck is hier aan de hand, hé? Ze weten allemaal dat jij hier bij mij in de auto zit. Kom eens allemaal kijken. Ja, als ik hier rijd dan ruzie, man. Altijd. Ja, heb je wel eens ruzie? Ja, want mensen die willen dan erin. Ik laat niemand erin. Ik laat niemand. Laat je niemand ertussen, nee? Niemand. Waarom niet? Ik word gewoon, blijf in je lane gewoon. Blijf gewoon in je lane. Ik word helemaal gek dan, man, want anders schiet het toch niet op als je de hele dag. Ja, dan moet je wachten. En dit en dat en dit en dat. Ik word helemaal gek, man. Ja, met autorijden, zo. Ja, kan je slecht tegen? Ja, nee, ik kan er echt niet tegen. Irritaties? Man. Heel veel. Als iemand langzaam rijdt zonder enige reden, je rijdt gewoon door. Ja, dit irriteert je, maar wat irriteert je nog meer? In het voetbal dan, zeg maar, in het voetbal. Voetbal? Ja. Waar kan je niet tegen? Scheidsrechters. Ja? Ja. Godverdomme. Ik heb een keer een Kijk, dit bijvoorbeeld. Ja. Ik laat hem er echt niet tussen, hoor. Ik laat hem er niet tussen. Nee. Maakt echt niet uit wie ze is of wie jij is. En als het nou heel lekker wijf is? Nee, die laat ik echt niet tussen, man. Nee. Wij moeten naar links staan zo, hè? Ja. Rosenheim, kijk, wij moeten invoegen ook, jongen. Ja, laat me er ook niet tussen, maar knal hem er zo voor. Kijk, hup, pats. Hoppa. Dikke BMW. Ik zag hem remmen, hé, die gek. Tering! Hij stond te remmen, hé. Hou je weer naar links, hè? Moeten we hier links? Ja. Oh. Kan je nog een keer een shirtje regelen, denk je? Ja, sowieso. Voor die kijkers toch, dan Ja. moet je maar even een keer opsturen of zo als dat kan. Ja. Als het geen moeite is, dan... Nu is het makkelijk, nu staat hij volgens mij op de site ook, nummer 14, dus Ja. Komt goed. Hé, Nederland. Oh nee. Wel, nee. Nee. Toppen. Hey, bedankt voor vandaag, Volgende man. man, bro. Oh. Waar? Oh, ik dacht dat ik er al was. Oh jee, kinderopvang. Volgende man, bro. Hé, laat me niet lopen, joh, flikken. Maar ik kan wel hier naar links gaan, toch? Ja, zo? ja. Toppen, man. Yes. Thanks, man, voor vandaag echt. Was lauw, man. Doe je ding. Sowieso, echt, respect. sowieso. En dan houden we even contact voor dat shirtje en zo. Shirtje en, ga ik regelen. Sowieso houden we even contact. Gezellig, man. Doe je vader groeten. Komt goed, man, komt goed. Rustig aan, bro. Is goed, rustig. Ik hoop dat je veel scoort voor het seizoen.
Ik ga mijn best En als je doen. scoort moet je een keer zo doen. Hè? Deze hè? Yes man! Later! Rustig. Mazzel! Yes, dames en heren, dat was Joshua. Relaxte gozer. Nu al alles gewonnen. In Duitsland wat het te winnen is. Geweldig. Dus ligt een hele mooie toekomst voor hem klaar. Goeie speler. Ik verwacht dat hij ook wel in Nederland zelf toch komt. Binnenkort ga ik wel vanuit. Als dat niet zo is, zijn ze dom. Shirtje stuurt hij op, dus die kun je winnen. Nummer 14. Met handtekening. Ik zal dan een winnaar uitzoeken. Bedankt voor het kijken jongens. En we gaan door. En we zien elkaar. Later.